Goedemorgen, tante Jules. Dat hele eind hier naartoe. Natuurlijk. En zo vroeg al. Ja, ik moest jullie natuurlijk meteen welkom heten. Hoe bevalt je nieuwe huis? We hebben heerlijk geslapen. Nog veilig thuisgekomen gisteravond. Sorry dat je niet mee kon rijden, hè? Maar ja, je zag het met al Hedda's bagage. Er was gewoon geen ruimte meer. Ja, ik zag het. Maar doe je jas toch uit? Hé, doe of je thuis bent. Dat is een mooie jas trouwens. Heb je die nieuw? Gekocht voor Hedda. Voor Hedda? Ja. Hoe bedoel je? Gewoon. Dat zij zich niet voor mij hoeft te schamen als we een keer de stad ingaan of zo. Tante, jij denkt ook aan alles. Hé, hoe gaat het nou met tante Rina? Oh, iets beter? Nee. En ik ben bang dat het ook wel nooit meer beter met haar zal gaan. Ze ligt erbij zoals ze er al jaren bij ligt. Ik kan alleen nog maar hopen haar nog een geruime tijd bij me te mogen hebben. Ik weet niet wat ik met mijn leven moet zonder haar. Zeker nu ik jou ook niet meer bij me heb, Jurgen. Dan wordt het wel heel eenzaam zo 's nachts. Het komt wel goed, tante. Ja, je bent een getrouwd man nu. En nog wel met Hedda Gabler. Oh, daar kon ik nooit tegenop natuurlijk. De mooie Hedda Gabler, dochter van de grote generaal Gabler. Oh, wat een leven moet die hebben gehad toen die man nog leefde. Dat kon ik jou allemaal nooit geven. Nou, tante, volgens mij had ik helemaal niks te... Ja, en dan zie ik haar gewoon nog voor me als klein meisje in die prachtige zwarte jurkjes. En altijd die jongens die als makke lammetjes achter haar aanliepen. Ja, joh, dat deden ze. En dan heb je nog zo'n lange huwelijksreis gehad, hè? Heb je genoten? Oh, nou... Praktisch was het voor mij meer een studiereis, hoor. Oh. Ja. Ja, ze hebben de meest ongelofelijke archieven daar. Het meest zeldzame materiaal en niemand die daar iets mee doet. Ja, jij verspilt je tijd niet op je huwelijksreis. Nee, het was echt een hele goede reis. Ja, ik heb meer dan 100 pagina's en aantekeningen, tante. En verder? Wat? Heb ik me niet iets anders te vertellen? Iets anders? Iets nieuws? Volgens mij niet. De komende tijd? Volgens mij ben je redelijk op de hoogte. De komende maanden? Ik weet niet waar je Heb je het echt niets moois in het vooruitzicht? Oh, ja. Ja. Over een paar maanden word ik waarschijnlijk benoemd tot hoogleraar. Hoogleraar, ja. Is dat zo goed als zeker intussen, tante? Heb je het al goed bekeken, hè? Hoe bevalt het? Mooi. Echt heel mooi. Ja. En dat hebben jullie goed gedaan, tante. Ik moet er alleen aan denken om Brak nog te bedanken voor al het papierwerk. En ik heb nog mijn vraagtekens bij die 2 lege kamers hierachter. Ik weet niet zo goed wat we daar nou mee moeten. Oh, daar vinden jullie samen vast wel een mooie invulling voor de komende tijd. Dat gaat vanzelf. Ja. Oh. Op een gegeven moment moet ik natuurlijk ook gewoon mijn bibliotheek uitbreiden. Je bibliotheek, ja, dat bedoelde ik. Nou, ik ben echt vooral heel erg blij voor Hedda. Dit was echt haar droomhuis. Nou, dat mag ook wel. Het heeft toch veel geld gekost, hè? En het leven is hier niet gratis. Geld. Ja, absoluut, ja. Hoeveel ongeveer, als je zou moeten schatten? Nou, dat kan ik je niet zeggen. We wachten op de rekening. Niet dat het een probleem is, hè. Ik ben praktisch hoogleraar. Dus, natuurlijk. en Brak zei dat hij goed had onderhandeld, dus komt allemaal wel goed. Ja, maak jij er nou maar geen zorgen, joh. Dat gaat maar over geld. En bovendien staan Rina en ik borg voor de meubels en de inrichting. Wat? Jullie staan? Ja, we hebben een kleine lening afgesloten bij de bank, dus dat komt allemaal wel in orde. Ja, we moeten allemaal een steentje bijdragen, hè. Maar we doen het graag. Maar kunnen we... Ja? Tante, het is ongelooflijk hoe jij je zo voor ons blijft opofferen. Ach,
Het is voor jou, Jurgen, hè? Ja, een jongen zonder vader en moeder, met niemand om voor hem te zorgen, behalve wij. Hè? We hebben altijd geprobeerd er het beste van te maken. Wij maken er altijd het beste van. Hè? Iedereen die ons in de weg stond, hebben we ingehaald. Iedereen die ook maar een spoor van concurrentie toonde, hebben we laten sneuvelen, laten vallen. Er zijn er zelfs die hun zelfrespect komen. Oh, ik voel me haast schuldig als ik aan iemand als Lufborg denk. Wat? Maar ja, zo is het leven. Eindelijk. Heb jij nog iets van hem gehoord terwijl we weg waren? Ach, jij heeft klaarblijkelijk een nieuw boek uitgegeven. Oh. Wanneer? Oh, onlangs, zeggen de mensen. Nou ja, dat zal wel niet zo boeiend zijn, hè? Niets vergeleken met jouw nieuwe boek. Goh, als dat uitkomt, dat is een heel ander verhaal, hè Jurgen. Dan zien ze pas echt wat waardevol is. Dan zien ze pas echt wat inhoud heeft. Want waar gaat het ook weer over? De invloed van de katachtige met betrekking tot de islam. Ja. God, dat je over zoiets kan schrijven, zeg. Ja, ik kan echt niet wachten om aan het werk te gaan. En zeker nu ik mijn eigen huisje heb. Mijn eigen plekje om in te werken. Ja, zeker niet nu je haar hebt, hè? De vrouw waar je van houdt en waar je een toekomst mee wil. Oh ja, Hedda Tesman. Hedda Tesman is het allermooiste wat er is. If you speak about the devil. Goedemorgen, Hedda. Goedemorgen. Zo vroeg al hier. En, heeft de jonge dame goed geslapen in haar nieuwe huis? Ging wel. Ging wel. Nou, toen ik wakker werd, toen lag ze nog helemaal buiten Westen, hoor. Goddank. Ik zou je toch een beetje moeten opvoeden, Jurgen. Hier, je hebt een oud kleed laten slingeren. Of is er nog van bij het verven? Hedda! Dat is toch slordig? We hebben visite. En ik maar denken dat wij ons best gingen doen om een goede indruk te maken in ons nieuwe huis. Dat is de jas van tante Jules. Oh, Ja, hij is nieuw. Ja, die is van mij. ik had hem ook helemaal niet goed gezien. En hij is ook helemaal niet oud. Sterker nog, ik draag hem voor het Ja, eerst. en mooi dat hij is, hij staat u onwijs goed. Ja, en waar is mijn tas? Want die is ook van mij. En dat is zeker geen oud kleed. Een nieuwe jas en een nieuwe tas. Hoor je dat, Hedda? Ik hoor het, Jurgen. Moet je niet nog eens goed naar Hedda kijken voor je gaat, tante? Vind je niet dat ze er prachtig uitziet? Je zou bijna kunnen denken dat... ze is gewoon zoveel breder geworden op reis. Breder? Ja, breder, ja. Hedda, kom eens hier staan. Ja, in dit licht kan je het niet zo goed zien en met deze kleren al helemaal niet, maar ik heb het van dichtbij gezien en ze straalt helemaal. Ja. Ze is heel erg mooi, Hedda Tesman. Hè? Nou, ik ga er maar weer meteen vandoor, want jullie hebben natuurlijk nog van alles te... van alles te... Hè? Ja. Ik laat je even uit. Ja, ik kom morgen weer. Ik kom trouwens elke dag. Alles oké, Hedda? Alles goed? Mijn piano. Die hoort hier niet, hij past niet bij de rest. Dan ruilen we binnen. Nee, laten we gewoon een nieuwe kopen en dan zetten we deze ergens anders neer. Ja. Dat kan natuurlijk ook. Ja, dan doen we dat. Oké. Kraakt hier. Onder mijn voeten. De vloer die kraakt hier. Jij merkt het niet, maar er is een heel klein plekje hier, waar ik nu sta.
En als je hier je gewicht heen en weer beweegt, dan kraakt de vloer alsof hij hol is. Het ruikt hier zo intens naar bloemen. Het prikt in mijn neus. Jij merkt het niet, maar als je een heel klein beetje oplet, dan is het duidelijk. Fucking bloemen. Er zijn veel te veel bloemen hier, Jurgen. We hebben visite. Van wie? 3 keer raden. Thea Elfstedt staat voor de deur. Thea Moet ik Elfstedt? open doen? Van vroeger, van school. Wil je dat ik zeg dat we niet kunnen? Met dat enorme haar waar iedereen altijd zo moeilijk over Ik kan doen deed. of we niet thuis zijn. Waren jullie niet een ding? Nou, zeg een heel klein dingetje maar hoor. Ik heb haar al niet meer gezien sinds... Wat doet zij in de stad? Geen idee wanneer eigenlijk. En wat komt zij bij ons doen? Zij is in zo'n dorpje in het noorden gaan wonen, nietwaar? Thea Elfstedt. Dat ze daar uithoudt. Hey. Woont die Eilert Leufborg daar niet ergens? Oh, ja. Ja, nu je het zegt, ergens in die hoek ook. Oké. Nou, misschien kan je open doen. Thea! Wow. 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 Oh. Thea! Hey. Thea! Dat is lang geleden. Ja, dat is lang geleden. Erg lang. Hoe lang ben je alweer in de stad? Sinds gisteren, ik wilde meteen naar hier komen, maar jullie waren niet thuis en ik raakte helemaal in paniek. In paniek? Ja, ik wist gewoon niet meer wat ik moest doen. Er zijn toch geen problemen thuis? Thuis? Nee, ja. Oh, ja, het is ingewikkeld. Oh. Vertel. Het ding is, maar dit weten jullie ongetwijfeld al. Eilert Leufborg is in de stad. Leufborg? Wat? Eindelijk in de stad. Deze stad. Hier. Ah, nou, daar hoor je dat. Nee, ik hoor het. Ik kan hem niet bereiken. Hij heeft geen mobieltje en gelooft niet in technologie. Je bent serieus? Ja, hij is hier al een week. Stel je voor, een hele week in de stad. Alleen. Voor een man met zijn Verleden. verleden. Niet dat het slecht met hem gaat. Het gaat eigenlijk heel goed, hoor. Oh, hoe bedoel je? Het gaat heel goed? Hij heeft eindelijk weer controle en er zijn praktisch geen problemen meer. Echt waar, hoor je dat, Edda? Ik hoor het, Jurgen. Ik heb gehoord dat hij een nieuw boek heeft uitgebracht. Ja, een groot nieuw, gigantisch, dik, nieuw boek cultuurgeschiedenis. Een soort groot historisch overzicht. Het was eigenlijk een kwestie van tijd voor hij weer naar de stad zou komen, Jurgen. Zeker toen het zo goed verkocht werd en zoveel gelezen. Ja, Jurgen, de reacties waren heel positief. Hij had nog een stuk liggen uit zijn goede tijd. Nee, hij schreef het vorig jaar. Dat is fijn om te horen, hè? Dan hoor je dat. Jurgen, ik hoor het. Dus, mijn vraag. Of jullie het mij zouden willen laten weten als hij hier komt. Hè? Jullie waren zulke goede vrienden vroeger en jullie zijn met dezelfde dingen bezig. Hè? Jullie werken in hetzelfde veld, hè? Voor zover ik dat begrijp. Vroeger in ieder geval wel. Zouden jullie een beetje voor hem willen zorgen als je hem ziet? Natuurlijk. Maar niet zeggen dat ik het vroeg. Wij laten het meteen weten als wij iets horen. Maar dat is zo wijs. Maar ontzettend graag gedaan natuurlijk. Ach, dankjewel. Jurgen, Ja. kan je even kijken waar ik mijn vest heb laten slingeren? Je wat? Ik heb het een beetje koud en je zou echt mijn reddetje zijn als je heel even kon kijken waar ik mijn vest heb laten Maar heb je niet slingeren. een- Volgens mij ligt die ergens in de tuin, dankjewel. Okidoki. Zo, zijn we daar ook weer vanaf. Sorry. Kunnen we eindelijk even echt praten? Waarover? Hierover? Hierover? Onder andere. Over mij? Om te beginnen. Ah, nee. Er is verder niks te vertellen, hoor. Ik heb je alles aan verteld. Ah nee, dat geloof ik niet. Kom, we gaan even zitten. Nee, maar Vertel. ik moet zo weg. Hoe gaat het nou echt? Ik weet even niet wat ik moet zeggen. En hoe gaat het thuis? Oh nee, daar heb ik het liever niet over. Helemaal niet. Zelfs niet met mij. Maar god lieve, toen dan kennen wij elkaar nog wel. Ik zat nog bij jou op school. Ja, maar jij zat een jaar hoger en ik vond jou vooral heel erg. Eng, mij. Elke keer als we elkaar tegenkwamen op de trap, dan trok je aan mijn haar. Deed ik dat? Je zei een keer dat je het in brand wilde steken. Nee. Maar god, dat was natuurlijk een grapje. Hé, ik herinner me jou heel goed. En jouw haar. Ik bewonderde jou echt. En ik vertrouwde je. Het leven is zoveel moeilijker geworden sinds toen, vind je niet? Waarom kunnen wij niet gewoon praten zoals wij toen konden? Zo open en eerlijk, gewoon twee vriendinnen, gewoon Hedda en Tora. Het is 2 jaar. Het is zo lang geleden, vertel. Het laatste dat ik me herinner is dat jij ging werken als au pair bij de familie Elfstedt. Ja, ze zijn heel lief voor mij geweest. Maar nu ben je dus onderdeel van die familie. Hoe lang zijn jullie getrouwd? 5 jaar. Dat...
5 jaar. En een jaar of 3 geleden kwam Eilert Leufborg, Ja, toch? hij had geen geld. En geen huis. En praktisch geen familie meer. Want niemand in de stad wilde nog met hem gezien worden. Dus hij kwam bij ons inwonen. En in ruil daarvoor hielp hij mij een beetje met die kinderen. Ja, ik kon dat allemaal niet meer alleen, hè. Nee, natuurlijk niet. En je man? Vaak op reis zeker. Ja, die reist de hele wereld rond. En wat is dat voor een man? Is hij lief voor je? Ja, hij zegt dat hij vindt dat hij het heel goed doet. Hij is te oud voor je. Nee, maar nee. Hij vindt dat hij het heel goed doet. 20 jaar verschil, toch? Dat ook onder andere, hè, dat mag ik eerlijk zijn. Weet je wat het is? Wat is het? Ik heb de laatste tijd op de een of andere manier last van alles wat hij doet. En dat is natuurlijk mijn schuld, daar kan hij niks aan doen. Maar het voelt alsof ik alleen nog maar met hem samen ben omdat het praktisch is. Alsof ik maar tevreden moet zijn met het leven dat ik heb en niet moet klagen. Terwijl ik aan alles voel dat er iets niet klopt aan hem en aan ons. Dan weet ik het even niet meer. Hè. Ken je dat gevoel? Vroeger dan zag ik hem zo in de stad met zijn vrienden en dan dacht ik... Oh, hè dan. Mag ik eerlijk zijn? Hij weet niet dat ik hier ben. Maar ik kon het echt niet meer uitstaan daar, Hedda. Ik kon het niet. En ik ga gewoon ook niet meer terug. Nee. Jij bent serieus gewoon weggelopen? Ja. Maar wat ga je doen? Waar ga je nou van leven? Ik weet alleen dat ik daar moet zijn waar Eilert is. Ik had geen keus en de rest, dat zie ik wel. Thea? Ja, Die verbinding tussen jou en Eilert Leufborg, hoe ontstond die? het groeide. Ik kwam steeds dichter bij hem en hij ging mij vertrouwen. Maar echt, hè. Hij praatte met mij en op een gegeven moment begon hij zijn slechte gewoontes af te leren. En dat deed hij voor mij. Ik kreeg macht over hem. En hij veranderde. En niet omdat ik dat vroeg. Hij zag gewoon dat ik ergens last van kreeg en dan stopte hij. Jij hebt er me dus weer bovenop geholpen. Je zou bijna zeggen dat jij zijn reddende engel was. Maar dat is precies hoe hij het zegt. Oh, Hedda. En hij heeft voor mij, hij heeft een echte vrouw van mij gemaakt. Door hem heb ik geleerd om zelf te denken. Door hem ben ik dingen gaan begrijpen. Hij praatte met mij. Praatte over van alles en nog wat. En ik mocht hem zelfs helpen met zijn werk. Ik hem helpen. Oh, Hedda, ik ben zo gelukkig. Wij schreven gewoon alles samen. Jullie waren kameraden. Maar kameraden, dat is precies hoe hij het zegt. Oh, Hedda. Ik zou zo gelukkig moeten zijn. Maar het lukt me eigenlijk niet. Ik ben gewoon bang voor wat hij nu allemaal doet. Nou, Vier. Wat? Niks. Ik weet gewoon niet waar hij is. Jij vertrouwt hem niet helemaal. Nee. Tussen Eilert en mij staat de schaduw van een vrouw. Wie denk je dat het is? Er is een ex en hij is nooit helemaal over haar heen gekomen. En wat heeft hij over haar Hij verteld? heeft het er maar 1 keer over gehad en zelfs toen zei hij bijna niks. Maar ik zag dat aan hem. Wat zei hij? Blijkbaar heeft zij, toen hij het uitmaakte, op hem geschoten met een pistool. Wat? Niet. I know! Maar wie zijn er ooit zoiets Precies niemand. En daarom denk ik dat het die zangeres is met dat rode haar waar hij een tijdje Dat mee heeft zou gedaan. heel goed kunnen. Sst. Het is Jurgen, dit blijft tussen ons. Kon jij hem niet vinden? Ik heb echt overal gekeken, maar ik... Waarschijnlijk ligt hij gewoon nog in mijn kast. Ik kijk zelf wel even. Thea wilde net weggaan. Goedemorgen. Is het goed als ik zo vroeg al langskom? Jij bent altijd welkom. Goedemorgen, meneer Brak. Zeer interessant om je eens bij het zonlicht te zien. Valt tegen of niet? beetje Wat vind je van jonger. Hedda dan, Brak? Vind je niet dat ze er prachtig uitziet? Je zou bijna kunnen denken dat... Er is een beetje tevreden naar nieuwe. Ja! Nog onwijs bedankt. Er staat blijkbaar nog het een en het ander niet op de juiste plaats. En ik heb gehoord dat er nog wat dingen missen. Dus we zullen nog wat dingetjes moeten kopen. Maar het is letterlijk perfect. Ah, kleinigheidjes, dat vallen we jou niet meer lastig. Hedda heeft gezegd dat ze alles wat ze nog mist zelf gaat kopen. Jurgen, ik moet het even ergens met je over hebben. Wat? Oh, ja. Er moet betaald worden. Ja, dat komt allemaal wel goed, Het hè? kan, Maar ik- het kan wachten hoor. Als ik jullie was, het allemaal wat minder luxe ingericht. Maar... Het komt allemaal wel goed, Brak. Hè? Nog even wachten. En ik heb een hoogleraarsalaris. Ja. Dat soort dingen kunnen soms langer duren dan verwacht. Hoe bedoel je? Je oude vriend is terug in de stad. Eilert Leufborg. Dat wist ik al. Ik heb gehoord dat het heel goed met hem gaat. Hij heeft blijkbaar een nieuw boek geschreven. Ik heb zelfs gehoord dat het best wel goed te ontvangen is. Oh, ik ben zo blij voor die man, hè? Die man met zijn talent. Ik had echt gedacht dat we nooit meer iets van hem zouden horen. Ik bedoel, ik vraag me wel af wat hij van plan is, hè? Hij heeft natuurlijk niks meer van die erfenis gezien. En hij kan niet constant nieuwe boeken schrijven. Dus ja, ik vraag me serieus af of dat goed komt. Maar jij hebt dus contact met hem gehad. Zou jij hem willen vragen of hij vanavond bij ons langs zou willen komen? Jij kan helemaal niet vanavond. We hebben mannenavond. Had je beloofd? Was je dat vergeten? Helemaal vergeten. Ik vraag me trouwens sowieso af of je hem hier wel wilt hebben. Ik zou ervan uitgaan dat je aanstelling iets verder weg is dan je dacht en hoopte. Is er een probleem? Het zou kunnen dat je niet meer de enige kandidaat bent. Oh, wauw. Wie dan? Nee! Oh, je gaat me niet zeggen dat... Jawel! Eindelijk nog voor het...
Nee. Nee. Hè? Maar... Brak, dat kunnen ze niet maken. Blijkbaar wel. Nee, dat valt niet goed te praten tegenover mij. Brak, ik ben een getrouwd man. Wij zijn getrouwd met het hele idee in ons hoofd dat ik hoogleraar zou worden. Met die zekerheid. Ik heb schulden gemaakt, ik heb geld geleend, want dat is heel niet dat het niet goed komt, ik bedoel... Komt wel goed. We gaan er gewoon het beste van maken, hè? Roeien met de riemen die we hebben. Ze zeiden gewoon dat het helemaal bijna zeker Het was. wordt een wedstrijd. Het Hoor is je nu dat, wel Jurgen? goed dat jullie weten wat jullie kunnen verwachten. Ik bedoel, dat je niet meteen het hele huis vol zit met allerlei dure meubels. Ik zou proberen me daar helemaal niks van aan te trekken. Ongetwijfeld. Dan ga ik maar eens. Fijne dag nog. Ik kom jou vanavond ophalen. Ja, ik zie je vanavond. Tot vanavond. Is jullie nu al? Mooi. Jezus, zeiden al die avontuurlijke, ambitieuze risico's worden meteen afgestraft in het leven. Avontuurlijk, jij. Wij gaan voorlopig iets kleiner moeten denken. Maar we hebben dit huis. Ons droomhuis. Ik moet even... Wat bedoel jij met kleiner? Wij hadden afspraken gemaakt. Wij zouden hier feestjes geven. Iedere avond een huis voor muziek en dans en drank en mensen. Dat was het plan. Ja, Hedda, dat wilde ik ook. Maar ja, als het niet kan, dan kunnen dingen soms in het leven niet. Hm? Wij gaan het voorlopig maar even met elkaar moeten doen, lieve Hedda. En met tante Jules natuurlijk, die is altijd welkom. Zo af en toe, hè. Ja, zult je voorlopig even met iets anders moeten gaan vermaken. Oh. En daar komt Brak weer. Dan kom ik weer. Zou ik jou kunnen raken vanaf hier? Ik hoef er niet per se achter te komen. Richt dat ding alsjeblieft ergens anders op. Volgende keer gewoon via de voordeur komen. Tering! Wat? What the fuck? Heb ik je geraakt dan? Jij bent gek! Vast niet, kom binnen. Wat doe je met dat ding? Niks. Waar schiet je op? Gewoon een beetje de lucht in. Volgens mij heb je al genoeg met die dingen gespeeld voor vandaag, denk je niet, Hedda? Wat zou jij ervoor stellen dat ik ga doen? Die zie je ook niet uit. Nee. Die is naar zijn tantes gegaan. Hij dacht dat jij veel later pas zou komen. Had ik niet aan gedacht. Dom. Hoezo dom? Als ik dat geweten had, dan was ik nog wat vroeger gekomen. Hadden we even kunnen praten.
Dan had jij hier tegen jezelf zitten babbelen. Ik kom net onder de douche vandaan. Meteen sluit ik dan er niet uit. Als het echt moet, kan ik ook onder de douche met je babbelen. Helaas, wij hebben een erg luidruchtige douche. Je zou lastig te verstaan zijn. Dan heb je toch het verkeerde huis voor ons gekocht, Brak. Shit, ik wist dat ik een fout maakte. Dus. Dus. Ik was eerst. God, honderden dagen achter jullie terugkwamen. Anders ik dacht, dat was de langste vakantie uit mijn leven. Echt, hè? Maar denk je dat jullie zo meer zin hadden? Dacht jij dat? Nee, maar echt, meneer Brak, ik heb mij stierlijk verveeld. Weet je wat nog het allerergste was? Wat? Het idee dat ik nu voor altijd aan hem vastzit. En alleen hem constant. Zo versproekt toch s'avonds laat. Zoals ik zei, constant. Maar waarom ben je dan... Hoe zijn jij en Jurgen dan? Wat moest ik dan, Brak? Uitgaan en dansen en feesten tot ik 40 ben? Mijn hele leven lang ronddaten? Of affaires met getrouwde mannen die mij alleen maar interessant vinden omdat ik niet hun vrouw ben? Of met jongens? Op toiletten of feestjes, de helft mijn leeftijd en dan? Zou jij dat leuk vinden, Brak? Zou jij me dan nog willen kennen? En altijd iedereen die je probeert te helpen. Iedere verjaardag aanhoren hoe er met slecht verstopte zorg gevraagd wordt. Hoe het nou gaat in de liefde. Of ik al iemand op het oog heb. Biddend dat ik gewoon achterloop op het pad van trouwen en kinderen krijgen. Want wat ben ik anders? Een soort eenzame, gevaarlijke hippie. Het slachtoffer van doorgeslagen onafhankelijkheid, hè, Gabelen. Enge, instabiele feminist. Dat ben ik niet. Ik snap niet wat je bedoelt. Op een gegeven moment, dan moet ik toch ook een soort... Ja, op een gegeven moment, dan moet je wel. En ik ben te oud... Nee. Nee, dat moet ik niet zeggen, dat is helemaal niet waar. En jij kan zeggen wat je wil, maar het is Jurgen Tesman en hij is hartstikke... Wat? Hij is... Het is Jurgen Tesman en hij... Hij is goed! En het zou zomaar kunnen dat hij het gewoon heel ver schopt. Hij wil echt voor mij zorgen en hij heeft alles voor mij over. Dat was bij veel van mijn andere vrienden niet zo. Sommige van je andere vrienden hebben iets minder vertrouwen in het ouderwetse idee van het huwelijk. Ik heb persoonlijk alleen maar behoefte aan een kleine groep goede vrienden. Mensen die ik vertrouw, mensen die mij vertrouwen, mensen met een deur die altijd voor me open staat. Een klein groepje mannen. Als ik heel eerlijk ben, liever met vrouwen, maar het sluit elkaar niet uit, gelukkig. Ik kan met de man en de vrouw omgaan. Weet je, zo'n driehoek is op zich fijn voor iedereen. Oh, ik had op onze reis een moord gedaan voor zo'n derde. Wij zaten maar met z'n tweeën in zo'n klein benauwd kamertje. Gelukkig is de reis niet Nee, volgens mij duurt het nog wel even voor die reis echt voorbij is. Dit is alleen een tussenstation. Die trein die rijdt gewoon door. En waarom stap je niet uit? Nee, Om je benen te strekken. dat doe ik niet. En wat nou als die derde in zou stappen? Dat is een andere vraag. Om een stukje mee te rijden? Wat voor iemand zou dat zijn dan? Een goede vriend. Die luistert. En die begrijpt en die gezelschap houdt in het benauwde kamer. Oh, dat zou een opluchting zijn. Oh, de driehoek is gesloten. Maar die trein die rijdt gewoon Goedenavond, verder. Brak. Nou, dan ben jij vroeg. Ja, de achterdeur stond open. Ik heb eindelijk Lufweg gevonden. Hij is blijkbaar onderweg hierheen. En ik heb zijn boek gekocht. Ja, daar wil je me even doorbladeren. Nee, dank je. Ik heb onderweg een stukje gelezen. En? Ja, veel genuanceerder dan ik had verwacht. Zo schreef hij vroeger nooit. Oh, Hedda, voor ik het vergeet. Tante Jules komt niet meer vanavond. Oh, helaas. Was het al dat gedoe met die jas? Nee, dat is al lang weer vergeten, denk ik. Ongetwijfeld. Nee, het gaat gewoon erg slecht met Tante Rina. Dat is toch niet echt nieuws? Nee, maar vandaag was het echt heel erg. Nou, Die arme vrouw. dan zal ik maar zonder haar de avond door proberen te komen. Dat wordt afzien, maar ik ga mijn best doen. Nou, je kan je niet voorstellen hoe gelukkig ze was, hoor. Om te zien dat je zo genoten had van onze reis en dat je er zo gezond uitzag. Nou, we hebben afgesproken dat ze morgenochtend, maar weer even langskomt. Bent u... Hedda? Hedda, wat is er? Wat is er? Hedda! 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 Hallo? Hedda! Hedda! Hedda, wat is er? Niks. We
even omkleden. Er zijn soms van die honden. Van die kleine hondjes. Van die honden die meegedragen worden in tassen als mode-accessoires. Van die honden die eigenlijk meer lijken op uitgerekte konijnen met een syndroom. Soms dan zie je van die honden. En dan voel je met je hele lijf de neiging om gewoon een aanloopje te nemen en ze met de punt van je schoen zo hard mogelijk weg te trappen. Iedereen heeft dat soms. Niet dat je het ooit zou doen hoor, maar het idee. Dat je gewoon naar die eigenaar toe wil stappen. Van die volwassen mensen met van die poepzakjes. Van die mensen die zo moe zijn van hun dagelijks leven dat ze hun hoofd permanent voor de televisie plakken. En jij wil gewoon de lijn afpakken en het beest als een lasso boven je hoofd slingeren. Olympisch zoogdier slingeren. Gewoon om te zien wat er gebeurt. Gewoon om te zien wat er gebeurt als het beest met volle snelheid tegen een bakstenen muur vliegt. Of die openbreekt als een vulkaan die uitbarst. Of gewoon breekt van binnen en nooit meer opstaat. Zo'n hondje. Zo'n hijgend, huppelend, lachend, dom hondje. Je kent ze wel. Weet je wat het is, Hedda? Je bent niet gelukkig. Oh, dat is het probleem. Wie wel? We hebben geen enkele reden om gelukkig te zijn. Waarom zou ik gelukkig moeten zijn? Omdat je het huis hebt gekregen waar je van droomt. Waarom gelooft iedereen dat? Is het niet zo dan? Het is een leeg, duur ding en het ruikt hier naar de dood en goedkope luchtverfrisser. Dat hebben we waarschijnlijk aan tante Jules te danken. Wat was het met die jas? Oh. Zij had haar nieuwe jas aangetrokken. En neergelegd op die stoel daar. En toen deed ik net alsof ik dacht dat het een oud vies kleed van Jurgen was. Waarom zou je dat doen? Die Ja. arme vrouw. Ik kies er niet per se voor om het te doen. Het komt gewoon in me op. En dan doe ik het en dan is het er. Het heeft iets moois. Ik kan het niet zo goed uitleggen. Oh, je bent niet half hoe enorm ik mij hier ga vervelen. Is er niet een soort taak die jij kan vinden in je leven? Zoals. Ja. Het moet iets spannends zijn. Wat nou als ik probeer Jurgen zover te krijgen dat hij de politiek ingaat? Jurgen Tesman? Ja, Nee, God. Alsjeblieft, dat is niks voor hem. ja, Hedda. ja, dat denk ik dus ook. Waarom zou je het dan willen? Omdat ik mij verveel! Denk je echt dat het 100% onmogelijk is dat Jurgen Tesma minister-president wordt? Ja. Je hebt ook gelijk. Er is natuurlijk één vrij specifieke taak die vrouwen van jouw leeftijd vaak op zich nemen. Zo'n grote test voor je verantwoordelijkheid zien. Zou dingen opschudden, toch? Ga weg, gaat niet gebeuren. Niet per se nu. Niet per se nu, maar over een jaar bijvoorbeeld. Hooguit. Ben ik niet voor geschikt, Brak? Tuurlijk wel. Je bent een vrouw. Je hebt ongetwijfeld van nature wel een bepaalde Ik zou biologische... heel snel ophouden Drie? als ik jou was. Ik heb wel een taak in mijn leven. En dat is? Ik ga mij vervelen tot ik dood neerval en vocht. Nee. Nee. Ik Ja. ga. En volgens mij ben ik heel goed op weg.
Kijk eens aan. Mijn favoriete professor Edward Leufborg. Wat leuk om jou weer eens te zien. Goedenavond allemaal, dank voor jullie zorgen. De hele stad leek naar me op zoek. Hedda, mag ik jou een hand geven? Maar natuurlijk mag dat. Ik weet niet of... Meneer Brak, als ik me niet... Jezus, dat is lang geleden. Doe als Ja. je thuis bent, toch Hedda? Ja. Ik heb gehoord dat je sowieso weer hier in de stad wilt komen wonen. Ja, dat is wel het plan, ja. Ik heb jouw boek gekocht. Nog geen tijd gehad om het te lezen. Oh, bespaar jezelf de tijd en de moeite. Oh, Het is niet goed. sorry? Mijn boek is niet goed. Iedereen die ik erover spreek is heel positief. Ja, dat is fijn, dat is precies de bedoeling. Ja, zo heb ik het ook bedoeld, zo heb ik het ook geschreven, hè. Ja. Iedereen kan er wat uithalen en niemand heeft bezwaar tegen. Het geeft mij een kans om weer wat aanzien te winnen en opnieuw te beginnen. Oh. Ja, maar dit, Jurgen. Dit moet je lezen. Dit. Dit is echt. Dit is waar het allemaal om gaat. Hier zit mijn volledige ziel in. En wat is dit dan? Dit is het vervolg. Het vervolg waarop? Mijn boek. Het nieuwe? Ja, Oh, nou wat anders. maar je boek vertelt de hele cultuurgeschiedenis. Ja, Tot nu. correct. Maar waar gaat het vervolg dan over? Over de toekomst. De toekomst. Daar weten we toch helemaal niks vanaf. Nee, maar we kunnen er desondanks veel over zeggen. Ja, kijk, aan de hand van de huidige situatie en de processen die al gaande zijn, kan ik de patronen extrapoleren en een redelijke voorspelling doen over die toekomst. Hè, en uiteraard blijven er dan vragen over, hè, maar juist het benoemen van die vragen zie ik als heel erg interessant. Ja, neem bijvoorbeeld de vraag of de mens in de toekomst nog wel bestaat. Ja, we zien een zorgwekkende strijd tussen de mens en de natuur, tussen de planeet en zijn bewoners, tussen democratie en populisme, tussen kapitalisme en zijn consument, licht, donker, ruimte, tijd, niet andersom. Nee, aan de hand van die processen in de geschiedenis kan ik dan kijken wat dan eventueel de winnaar van die conflicten zouden zijn en een voorspelling doen over die toekomst. Ja, en dan blijven er überhaupt altijd wel vragen over. Maar ja, hartstikke interessant. Ja, dus, en het is allemaal mijn visie en het is speculatie. Maar ja, maakt mij het wat uit. Gaat zeker impact hebben. Ik heb het meegenomen, Jurgen. Ik hoop wat voor je voor te lezen. Oh, dat is super aardig van je, maar... Jurgen en ik eten vanavond bij mij thuis. En daarna gaan we uit. Ja. Je bent van harte welkom om mee te eten. Oh, dat is leuk, maar... Kom op. Waarom niet? Het is een mannenavondje, we gaan de stad in, het wordt gezellig. Ja. Waarom neem je je tekst niet gewoon mee? Dan doe je de volgende bij mij thuis. Mijn huis. Als Eilert niet wil, dan hoeft hij niet. Niks moet. Misschien blijft hij liever Zeg, hier. Eilert, dat hele stuk dat jij wilde voorlezen, gaat het ook over toekomst? In de boekwinkel zeiden ze dat jij een hele serie lezingen wilt gaan houden. Gaan die ook daarover? Ja. Ja, dat stoort je toch niet, Jurgen? Nee. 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 Dat zou het ook. Nee. Ik kan me zomaar voorstellen dat de timing voor jou niet zo gunstig is. Oh, maar... Eilert, ik kan jou niet gaan vragen waarom... Daarom heb ik ook besloten te wachten tot na je aanstelling. Oh. Ja. Maar dan ga jij niet solliciteren? Nee. Ik kan niet ontkennen dat ik je wil verslaan, maar mijn overwinning ligt in de opinie van de mensen en niet in het worden van een stoffige, vergulde docent. Dat dacht ik ook helemaal niet. Hoor je dat daarna? Hij staat ons helemaal niet in de weg. Ons? Volgens mij heeft dat vrij weinig met mij te maken. Willen de mannen iets te drinken? Ja, Dick! Ja, goed, Dick! Ja, Whisky!
meeste mensen niet, nee. Dan niet. Kom, Jurgen. Hedda Gabler. Ik Hedda. probeer te genieten van de stilte. Hedda Gabler. Hedda Tesman. Hedda... Hedda Gabler getrouwd met Jurgen Tesman. Het leven kan raar lopen. Hedda! Hoe? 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 Hoe met zo'n willekeurige Hedda Gabler? Geef antwoord. Hoe kan je jezelf in de wereld zoiets aandoen? Alles ontzeggen. Wat? Geef antwoord! Sommige vragen verdienen geen antwoord. Nee, sorry. Het spijt me. Het was niet mijn bedoeling jouw oeverloze, diep gewortelde liefde voor Jurgen Tesman te schofferen. Liefde? Waar haal jij dat idee vandaan? Je ontkent jullie liefde. Ik ontken liefde in het algemeen. Liefde, dat is een sprookje. Wat niet betekent dat ik ontrouw ben. Als ik niet beter zou weten, zou ik denken dat jij nooit verliefd bent geweest. Maar ik weet wel beter. Dat waren wij wel. Ja, was dat geen liefde dan? Je pretendeert niks gevoeld te hebben, geen enkele... vlam, geen schijn van liefde tussen jou en mij? Maakt het uit? Het was er of het was er niet. Wij waren goede vrienden, Eilert. 2 echte kameraden. Hoe we dat verder benoemen is misschien wel het minst interessante gesprek denkbaar. Probeer het nog een keer, voor ik interesse verlies. Ik was eerlijker tegen jou dan ik tegen wie dan ook ben geweest. Ik heb jou dingen verteld die ik nooit iemand had verteld. Op de een of andere manier liet jij me dingen opbiechten die ik jarenlang voor de hele wereld verborgen had weten te houden. Jij had meer macht over mij dan ik wilde toegeven. Hedda. Macht? Ja, macht. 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 Ja. Je had mij zo makkelijk mijn lijf, mijn geest, mijn geheimen. En nu pretendeer je dat er geen sprake was van liefde. Hedda. Ik geloof jou niet. Ik geloof jou niet. Ik weet niet hoe je deed wat je deed, maar je deed het voor mij. Jij probeerde mijn geest schoon te wassen. Was dat niet zo? Was dat niet zo? Was dat niet zo? Niet helemaal, nee. Oh, vertel me dan hoe het was. Ik denk dat het heel misschien... Misschien was het gewoon voor de lol, Eilert. Tegen de verveling, omdat wij jong waren en het wilden. Misschien was het zo simpel en misschien is dat meer dan genoeg. We hebben allebei dezelfde levenshonger. Levenshonger, wat Ja. de fuck is levenshonger? Lust? Lust, dat is een woord. Ja, jij wilde mij. Oh ja, haha, ja. Ik wilde jou. Ja. Ik wilde jou hebben en optillen en mooi maken en meer maken dan je ooit was geweest. En ik wilde dat je mij wilde. Meer dan je ooit iemand gewild had. Ik wilde jou compleet maken en kapot maken. En toen wilde ik jou vermoorden. Maar dat deed je niet. Hedda, dat deed je niet. Waarom niet? Sorry? Toen je daar zo stond te dreigen, waarom schoot je niet? Is dat dan weer voor een vraag? Eigenlijk... Ja, eigenlijk, Hedda, eigenlijk ben jij gewoon... laf. Laf, veel te laf, Ja. ongelooflijk laf. Ja, dat is wat het was tussen ons. Het was gewoon... Sorry hoor, eigenlijk, maar jezus, dit hele gesprek, dit is allemaal echt een beetje te cliché voor mij. Doe dit lekker met je nieuwe vriendinnetje. Oh, ik weet wat Thea je heeft verteld. Oh, Ja, ik heb haar nooit over jou verteld. nooit? Nee, Wauw. is het te dom voor. Zij te dom en ik te laf. Weet je. Ik
zou jou nu alsnog neer kunnen schieten. Ik sterf lachend aan je hand. Thea! Wat zeg dat jij er bent? Nee, dat ben ik. Zeg dan zo weg. De stad in, de mannen die gaan drinken vanavond. Jij ook? Nee. Hij blijft bij ons. Ik ben zo gelukkig dat ik hier ben. Oh, ik doe niets liever dan naar haar kijken. Nee, niks. Wij tweeën, wij zijn echt twee kameraden. Blind vertrouwen, onvoorwaardelijk geloof. Echt, we kunnen alles zeggen wat we denken. Ontroerend. Oh, Hedda, ik ben zo Ja. gelukkig. Hij zegt dat niemand hem meer inspireert dan ik. Zegt hij dat? Ja, het is ook zo'n prachtige vrouw, Hedda. Ongelooflijk moedig. Ook, ja, moedig. Zeker als het haar kameraad betreft. Ja, dan weet je het wel. Genoeg moed en je overleeft misschien zelfs je dagelijks leven. Maar goed, Thee, zullen wij een fles wijn opentrekken? Oh, nee, ik weet het niet. Nee. Hier, drink. Ja, oké. Nog? Ja, dat zit erin. En jij, Eilert? Nee, hij niet. Eilert? Nee, ik niet, nee. En als ik het nou heel lief vraag? Nee, dat maakt geen verschil. Nee. Nou, op dat gebied heb ik dus geen enkele macht over jou. Arme, machteloze ik. Nee, op dat gebied niet. Nee. Maar serieus, El. Ik vind echt dat jij iets moet drinken. Niet voor mij, voor jezelf. Maar nee, Hedda. Ja, hoe bedoel je? Of juist voor de mensen om je heen eigenlijk. Hoe Ja, hoe kan bedoel je? iemand nou ooit geloven dat jij er echt helemaal overheen bent als je blijkbaar zo instabiel bent dat je nog Dat niet is wilt dat weer! Hoe kan iemand nou ooit geloven dat jij stevig in je schoenen staat? Mensen mogen denken wat ze willen. Het maakt ons niet uit wat de mensen denken. We zagen het al aan Braak natuurlijk. Wat? Dat lachje. Toen jij zei dat je niet durfde. Dus niet durfde. Ik blijf gewoon liever hier. Ja, dat is logisch. Ja, natuurlijk. Maar dat weet Brak niet. Bovendien, je moet die blik wel gezien hebben die hij en Jurgen elkaar gaven toen jij zei dat je niet durfde. Jij zegt dat ik niet durf. Nee, dat zeg ik niet. Maar waarschijnlijk is dat wel wat Brak denkt. Ik denk maar. Jij gaat dus niet mee? Ik blijf liever hier met jou en Thea. Mooi. Jij staat stevig in je schoenen. Een echte man. Ik zei het toch, Thee. Hij heeft hele sterke principes. Het was helemaal niet nodig dat jij vanochtend helemaal paniekerig en bezorgd was. Ja. Ja, zij was doodsbang. hè? Doodsbang? Ah, nee. Doodsbang En ik om zei mij? nog dat ze jou gewoon moest vertrouwen. Maar met jou... Hoe zei je dat nou? Verleden. Met jouw Ja, verleden ja. is dat natuurlijk heel moeilijk. De arme schat die was er praktisch van overtuigd dat jij dronken en doorgesnoven met een willekeurige vrouw in bed lag. Dat is dus hoe blind het vertrouwen van mijn kameraad werkelijk is. Nee, maar ik wist gewoon niet waar jij was. Of wat jij deed. Dus ik dacht op de een of andere manier... Wat dacht je? Nou moet je goed opletten, Thea.
opletten, Thea. Let op. Ja, let op, Thea. Let op. Nou, moet je goed opletten, Thea. Thea. Moet je goed opletten. Let op. Nee. Ja. Oeh. Nee. Ja. Jou, Hedda, omdat je me de waarheid liet zien. Skål! Skål. Skål! Skål. Skål! Skål. Skål! Hup. Skål. Skål! Skål, Hedda. Skål. Skål till dig. Skål till dig, skål till dig. Skål till mig. Också det är jävla viktigt. Jag ser och snackar med skål till mig. Aldrig har jag sett ögonen på ett häst i innenvält hade skinkent. Må förgångna saker dricka fyllas loss. Zo. Dat lijkt me wel weer genoeg, hè, Eilert. Je moet Jurgen nog voorlezen vanavond. Jij en iedereen, Thea. Ik ga het jullie bewijzen. Ja, ik ga het jullie bewijzen. Ik ga jullie laten zien, ik ga jou laten zien dat ik alles onder controle heb. Ik was zwak, ik was kwetsbaar, maar dat is allemaal afgelopen. Ik ben nu sterker, ik ben vrij, ik kan doen wat ik wil. Dankzij jou, Thea. Dankzij jou. Ik ga het je bewijzen. Thea. Zo, laat me maar gaan. Ik ga mee, Brak. Oh nee, Ellen. Nee, Ja, als blijf het hier mag. Je bent alsjeblieft. vanaf de wel. Ja, Oké, ik wacht hier op je. afgesproken. En zo begint de nacht, tot de zon opkomt en weer terug. Ik ben terug om 1 uur of 10. Ja, 11. Half 11. Een beetje vertrouwen, hé. Om 9:30 dan is hij gewoon weer terug. Oh, stel je voor, dan staat hij hier weer met rode wangen en lachende ogen, met wingerdbladeren omkranst, geëchaufeerd en overmoedig en hij straalt. Hij is vrij door jou, Thea. Oh, ik hoop het. En dan is hij eindelijk weer de baas over zichzelf, alsof er nooit iets gebeurd Ik is. weet het Ah, niet. Jawel, ik zie het aan hem. En jij kan twijfelen wat je wil, maar ik geloof in hem. Hedda, Jij probeert iets, dat is waar. wat wil jij? Ik wil voor 1 keer in mijn leven ook eens de volledige macht hebben over een ander. Om voor 1 enkele keer ook eens invloed te hebben op een mensengenot. Maar die heb jij toch? Nee, nooit gehad ook. Maar bij je man. Als het die de moeite waard is. En bij jezelf? Hé, Thee. Luister naar jezelf. Om jaloerser te worden zo dom. Kom. 10 uur is nog ver weg. We hebben alle tijd. Misschien kan ik toch nog jouw haar eraf branden.
Goedemorgen. Was het gezellig? Was je bezorgd? Nee, ik vroeg of het leuk was. Eerst wel. Eileen heeft me voorgelezen. En dat boek wordt heel mooi. Volgens mij is er nog nooit zoiets moois geschreven. Moet je iets bekennen, Hedda? Hij zat me zo voor te lezen en ik ben er niet trots op, maar ik voelde gewoon... Hedda, ik was jaloers. Op Eilert. Dat hij zo kan schrijven. Ik was jaloers. En dan het idee dat zo'n man met zo'n talent constant zijn leven blijft gooien. We probeerden hem steeds te zeggen dat hij genoeg had gehad, maar dan ging hij weer door en dan mompelde hij iets over dat hij iets moest bewijzen. Brak vond hem op een gegeven moment in het hoekje van de dansvloer, zingen tegen zichzelf gehurkt in zijn eigen kots. En toen wilde hij me naar huis brengen en ik schaam me bijna voor hem. Oké, we waren onderweg naar huis en ik liep een stukje achter ze en ja, een klein stukje maar, een paar meter. Ja, je weet, ik ben de snelste niet en Eilert. We gingen de stad uit via die hele lange weg met die lange bomen en dat bankje. Bij dat bankje en Eilert wilde doorlopen, maar Brak nam hem mee. Brak nam hem zo aan de schouder, zo mee. En toen zag ik het gewoon langs de kant van de weg liggen. Gewoon zo op de grond. Ja, ineens. Lag gewoon zo langs de kant van de weg. Ja, je moet me beloven dat je het tegen niemand zegt. Maar dit is het manuscript. Het onvervalsbare, kostbare manuscript. Nee, ik denk dat hij het gewoon kwijt is geraakt. Nee, dat weet ik niet. Het is vast uit zijn tas gevallen. Ja, ik vond het ook gestoord. Nee, je hebt het niet teruggegeven. Nee, dat durfde ik niet. We vertrouwden eigenlijk zichzelf niet eens veilig thuis te brengen. En jij brak er ook niet over vertellen. Dat leek me echt te gênant voor Eilert. Dus niemand weet dat jij het hebt. Nee, Hedda. Niemand weet het. Niemand. Dat mag ook niemand weten. Vind je het goed als ik het eerst lees? Nee, dat durf ik niet. Dat durf jij niet. Nee, Hedda, stel je voor, hè. Straks wordt hij wakker, dan ontdekt hij dat zijn tekst weg is. Hij heeft er ook geen kopie van. Dit is zijn enige versie. Hij schrijft op papier. Want hij gelooft niet in de technologie. En hij kan het niet nog een keer schrijven. Nee, dat denk ik niet. Nee, zo'n specifiek soort inspiratie kan je niet. Goedemiddag. Tante, goedemorgen. Middag. Het spijt me verschrikkelijk dat we niet wat langer kunnen praten, maar ik heb slecht nieuws. Het gaat niet goed met Rina. Echt waar? Nee. Het gaat steeds slechter. Ik vrees dat ze het einde van de avond niet zal halen. Jurgen, kom bij me. Ik kan het niet alleen. Ik kom er meteen aan, tante. Hedda, wat doe ik met de tekst? Ik kan het vanmiddag anders even langs Eiland brengen. Nee!
bij me blijven? Ik heb iemand nodig om vast te houden en ongetwijfeld zal Hedda wel voor die Ja, tekst ja, zorgen. ik zorg dat hij hem krijgt. Oh, schatje, je bent toch ook een engel, hè? Dan zie Jurgen, je vanavond, Hedda. Jurgen. We gaan. Goedemorgen. Jij bent vroeg. Ik hoorde dat jullie een wilde nacht hadden. Wat heeft hij je verteld? Zo goed als niks, ga je gang. Je bent met een domme man getrouwd. Goh, Hedda. vertel. We waren indrinken bij mij thuis. En Eilert, laten we zeggen dat hij zich iets te diep indronk. Mannen zijn helaas niet altijd even goed in het bewaren van controle. Natuurlijk. Jullie zijn allemaal hetzelfde, stuk voor stuk wilde apen, behalve jij dan. Bram. We kwamen langzaam in de stad terecht en voor we het wisten was Eilert aan het dansen met Diane. Je hebt vast wel eens van haar gehoord. Ze is nogal een bekend figuur onder de mannen in de stad. Met een bepaalde reputatie. Je kent ze wel. Zo'n vrouw. En Eilert was vroeger al in zijn goede tijd altijd erg vatbaar voor haar en haar suggestieve manier van doen. Nou ja, ik verloor hem even uit het oog en blijkbaar was hij ervan overtuigd dat zij of haar vriendinnen iets van hem gestolen hadden of zo. Dus hij begon tegen ze te schreeuwen en ze naar zich toe te trekken en ze aan te raken op manieren. Oh, Hedda, hij had echt veel te veel gedronken. Hij werd herkend als schrijver. Mensen begonnen hem te filmen. De vrouw vocht de druk, daar werd hij weer agressiever van. Uiteindelijk kwam de politie toe met het ronduit gewelddadig. En was zij oké? Wie? Diane. Oh, ik denk wel, hoezo? Laatste keer dat ik Eilert zag, zat hij achterin een politieauto over zichzelf heen te kotsen. Wat niet de eerste keer was die avond trouwens. Ik ben natuurlijk niet meegegaan. Dat is niet mijn plek. Ook niet die van jullie trouwens. Daarom vond ik dat jij en Jurgen het moesten weten. Wat bedoel jij? Omdat ik verwacht dat hij om jullie hulp gaat vragen. Het is Eilert. Zijn reputatie was al niet. Meerdere mensen hebben het gefilmd. Ik gok dat het niet moeilijk gaat zijn de filmpjes terug te vinden. Voor ons niet, maar voor de rest van de wereld ook niet. Ik geloof niet dat hij veel opties heeft. En jij wil dat wij ook afstand Ja. nemen? Ik wil niet dat zo iemand met zo'n verleden en zo'n toekomst welkom is in In mijn... onze driehoek. Precies. Ik heb hier geen geduld en geen ruimte voor dat soort mensen. Ik begrijp waar je heen wilt. Jij bent de enige haan in de ren. Dat is waar ik heen wil. Als je het mij vraagt, ben ik dat wel. En daar vecht ik voor. Oh, jij bent een heel gevaarlijk man, Brak. Oh. Ik ben maar wat blij dat ik niet met huid en haar aan jou ben Misschien overgeleverd. heb je gelijk. Het zou zomaar kunnen dat ik er misbruik van zou Ga maken. jij weer weg door de tuin? Het is een kortste weg. Ook de minst zichtbare. Dat is waar, Hedda. Dat is waar, Brak. Dat is waar, Hedda. Dat is waar. Dat is mijn tekst, Hedda. Goedemorgen. Een beetje laat als je voor Thea komt. Slaapt Jurgen nog? Zou kunnen. Hoe laat was hij thuis? Vroeg of laat. Heeft hij nog wat gezegd? Dat het leuk was. Verder iets? Niet dat ik weet. Eilert, eindelijk! Thea, eindelijk en veel te laat. Thea, ik ben gekomen om je mede te delen dat het klaar is tussen ons, met ons, voor ons. Onze wegen scheiden. Wat bedoel je? Ik heb je niet meer nodig, Thea. Sorry, waar heb jij het over? Het is precies zoals ik het zeg. Oké. En wat moet ik dan? Je gaat naar huis. Nee, waar jij bent, daar wil ik ook zijn. Ik blijf hier. Spijt me, Thea. Nee! Ik heb het recht om erbij te zijn als het boek uitkomt. Ik heb daar evenveel aan gewerkt als jij. En ik heb er evenveel recht op om erbij te zijn als de mensen kunnen zien. Ons boek wat gaat wij nooit hebben. uitkomen, Thea. Wat heb je? De tekst, jij had hem bij je, hè? Wat heb jij daarmee gedaan? Godverdomme, Eilert, ik heb het recht om dat te weten. Eilert! Ik heb het recht om dat te weten! Thea, oké, ik heb de tekst verscheurd. Ik heb hem versnipperd. Ja, ik heb hem verscheurd. Ik heb mijn leven vernietigd, kon ik mijn levenswerk net zo goed ook vernietigen. Dus dat is waar je was vannacht. Ja, ik heb hem verscheurd, versnipperd. Ik heb de snippers uitgestrooid in de wind. En ze mogen meevliegen met de wind. Vliegen tot ze neerstorten in de zee. En dat ze zinken en zinken en zinken en zinken. En tot ze op de bodem, net als ik, op de bodem met de kleine plantjes en de kwalletjes. Oeh,
Jij hebt een kind vermoord. Jij hebt ons kind vermoord. Een kind dat ook van mij was. En het voelt. En dat zal dus altijd zo voelen. Oh, oké. Dus het is voorbij. Oké. Ja. Hey, Henna! Woehoe! Ik ga. Wat is er echt gebeurd vannacht, eigenlijk? Het is niet alleen vannacht, dat is het hele probleem vannacht. Het is alleen maar het symptoom van een ziekte. En ik wil niet meer ziek zijn. Ik wil geen teleurstelling meer zijn. Jij bent een teleurstelling. Nee! Nee, ik ben geen teleurstelling. Ik heb godverdomme talent. Ik heb meer talent dan alle mensen in deze verdorven stad bij elkaar. En iedereen weet het. Ze weten het allemaal. En ze zoeken naar elk voorwendsel, maar niet... En Thea zag het. Thea zag wat ik kon. Zij zag wie ik was. Ze liet me... Nu is het... Het verschil tussen alles en niets is zo fucking klein. En het boek? Het boek? Ja, het boek. De ziel zat in het boek, maar die van Thea ook. Het was onze toekomst, ons kindje, onze zonsopgang waar we nachtenlang op wachten en het licht waarin iedereen ons zou zien. En ik ben het kwijtgeraakt. Ik ben het gewoon kwijtgeraakt. Ik weet niet waar. Nee, gewoon zo. Het is toch mijlenver van iedere soort. Ik weet bij God. Dat ben ik niet. Dat ben ik niet. Nee. Ik ben liever de moordenaar. En nu? Niks. Wat ga jij nu doen? Niks. Zorg dat het stopt. Eilert? Als het komt, wil je mij dan beloven dat je het einde mooi maakt? Mooi. Met wingerdbladeren omkranst. Succesvol en vrij. Nee. Ik weet niet of ik geloof in die vrijheid. Maar wel in schoonheid. Voor heel even. Voor 1 keer, voor 1 moment. Hedda. Doe Jurgen de groeten. Wacht, ik heb nog iets voor je. Herken je het? Als aandenken. Had je hem toen maar gebruikt. Jij zou moediger moeten zijn. Dank je. Maak je het mooi, Eilert? Een heel mooi einde, beloof je dat?
dood. Ik wil je het zelf komen vertellen. Mijn zus heeft haar laatste strijd gestreden. Jij bent alleen. Nee, niet voor lang. Het zal niet lang duren. Er zijn altijd mensen die zorg, aandacht en hulp nodig hebben. En er zijn altijd mensen zoals ik die andere mensen nodig hebben om voor te leven. Ik reken er wel op dat hier binnenkort in dit huis van alles zal zijn voor een oude tante om voor te zorgen. Ik ga. Hedda moet je iets vertellen. Hedda. Hedda. Ik maak me zorgen over Eilert, Hedda. Nog niks van hem gehoord? Geef me die tekst. Ik ga het hem meteen brengen, hè. Hedda, waar is het? Ik heb hem niet meer. Je hebt hem niet meer. Hedda, wat bedoel je? Ik heb de tekst vernietigd. Hier, kijk. Sorry. Ik heb hem niet... Hier. Jezus Christus. Nee, dat heb je niet gedaan. Dat heb je niet gedaan. Nou, ik weet vrij zeker van wel, Jurgen. Waarom? Weet je wel wat je gedaan hebt? Dat is een misdaad, hè. Als iemand hoort dat jij... dat ze wederrechtelijk gebruik van een gevonden voorwerp hebben. Als iemand hoort dat jij... Nee, het leek mij misschien verstandig om het dan aan niemand te vertellen. Hoe kan je zoiets doen? Waarom? Zeg me iets. Zeg me iets. Ik deed het voor jou. Oh, Jurgen! Jij zei dat je het hem niet gunde. Iemand die zijn leven zo vergooit. Jij zei toch dat je jaloers was? En het idee dat jij moest leven in de schaduw van een andere vrouw, vond ik vreselijk. Ik kan jou toch niet zien verliezen? Ik kan jou toch niet ongelukkig zien? Ik geef te veel om jou. Ik bedoel het toch niet. Ik wist niet dat je het over van me. Ja, maar nu weet je dat. En dan kan ik je net zo goed ook gewoon meteen vertellen dat ik... Ik ben zo gelukkig. Stel je voor, geluk, dat het kan. Als je je best doet en hard werkt en alles bereikt, succesvol en dan gelukkig. In je droomhuis met het grote raam met dat uitzicht. En de perfecte carrière, of in ieder geval een man met de perfecte carrière. Met die baan die anderen willen, maar die jullie hebben, die jullie verdiend hebben. Met de baan met de bonus die betaalt voor de skivakantie en dan gelukkig. Met een huis en een kind, want op een gegeven moment dan moet je
weer een kind met vitaminepillen en antidepressiva en weekenden in wellnessresorts of stilte-retretes en een betaald abonnement op een meditatie-app en een mooie grote 4-deurs auto, maar wel elektrisch, want we moeten de planeet redden. En in je vrije tijd dan doe jij vrijwilligerswerk bij een sportvereniging. Of dan schilder je, of dan schrijf je, of dan start je je eigen non-profit, een powerkoppel en dan gelukkig. En op yoga en een jaarabonnement op de sportschool en ook echt gaan. En nog een kind en iedere week minstens 1 keer naar de Schouwburg of naar het museum en dat iedereen je daar ziet. En dat jij goed gekleed bent en dat je lacht. En dat iedereen ziet dat jij goed gekleed bent en dat je lacht. En dat je beter gekleed bent dan zij en meer lacht dan zij en dan nog een kind. Want ze hebben er altijd 3 in de reclames van Pens Hagelslag. En altijd Crystal Clear in huis voor als er visite komt. En de hypotheek afbetalen. En iets gaan drinken om te vieren dat jij de hypotheek afbetaald hebt. En de Groene Amsterdammer lezen, want jij bent begaan met de wereld. En lezen is belangrijk. Lezen en hard werken zijn het allerbelangrijkste. Lezen en hard werken en online activisme lossen alle problemen ooit op zonder uitzondering. En dan gelukkig en gelukkig en gelukkig en harder werken, meer presteren, meer bereiken, promotie maken of leiding geven. Of in ieder geval een man hebben die leiding geeft. En mensen kan ontslaan als ze niet gemotiveerd genoeg zijn. Jij hebt de hoofdrol en dan gelukkig. En mensen die kijken naar je. En ze bewonderen je, want jij doet alles goed. En je doet nooit niks, want het leven is te kort om niks te doen. En iedere ochtend ga je hardlopen. In een hardloopoutfit met een haarband met een Nike logo erop. Zodat iedereen ziet dat jij iedere ochtend hardloopt. Met een hardloopoutfit met een haarband met een Nike logo erop. En dan werk je en werk je en netwerk je en netwerk je. Want netwerken is de helft van het werk. En s'avonds om te ontspannen dan ken je series die je niet onthoudt. En slaap je in je goede bed met je goede matras met memory foam. En je goede schone witte lakens en Robijn morgenfris was verzachter. En iedere dag met permanent marker op je voorhoofd. Tot het niet meer kapot kan, gelukkig. Want dat is de bedoeling. En dat je haar altijd zit alsof jij net naar de kapper bent geweest. En je man die heeft altijd de perfecte French tak. Want jullie kijken Queer Eye op Netflix. Want jullie hebben Netflix en succes en 3 kinderen. Soms dan zie je van die hele kleine kinderen. En dan wil je ze gewoon. En dan gelukkig. Ik vraag me af, wat? We moeten het iedereen gaan vertellen. Ik ga dood, Jurgen. Ik ga hier dood. Dat is Jurgen zo. Alles is zo belachelijk. Hoor je dat, Jurgen? Ik ga dood. Dat is Jules! Dat is Jules! En dan volgens mij is er iets met Eilert. Mensen zeiden iets over een ziekenhuis. Wat hoorde jij? Het ziekenhuis? Eilert Lugborg ligt in het ziekenhuis. Het ziekenhuis? Ze verwachten niet dat hij het nog lang volhoudt. Brak! Oh jezus. Hij heeft toch niet zichzelf? Jawel, Ik ben bijna dat hij daar gelijk heeft. hij heeft zichzelf doodgeschoten. Hoor je dat, Hedda? In zijn kop? In zijn borst. In de borst? In zijn borst. Oh, goed. En de hond is dodelijk? Erg goed. Hoor je dat, Hedda? Eindelijk. Eindelijk doet iemand iets. Hij is in kritieke toestand. Goddank voor Eilert Lufborg. Vreselijk. Eilert Lufborg heeft de prijs betaald. Dat is zo Hij heeft de moed gehad om te doen wat hij moest doen, wat hij wil. Zonder het boek uit te brengen. Dit boek had aan alles gegeven waar hij van drong. De persoon die dit boek uitbrengt. Is fucking dood. Zou alles veranderen. Het was meer dan En wat als iemand anders het afmaakt? Dan zou ik mijn leven voor Het zit allemaal door elkaar en niet alles is leesbaar, maar... Welk leven überhaupt? We moeten het afmaken als we het samen kunnen. We kunnen... Dat moet je eens Het proberen. moet wel lukken. Voor Eilert. Natuurlijk voor Eilert. We maken het af zoals hij het gewild zou hebben. Zodat de wereld het kan zien. Laat de wereld veranderen. Maar hij zal er niet anders gewild hebben. Wij gaan de wereld veranderen. Kom, we beginnen meteen. Nou, ik geen zin. Oh, brak. Man, het is zo bevrijdend van Eilert. Het zal vast een enorme bevrijding voor hem zijn. Nee, voor mij. Haha. Voor ons allemaal eigenlijk. Het is toch intens bevrijdend om te weten dat een mens in deze wereld nog gewoon ongenuanceerd moedig kan zijn. En gewoon kan doen wat hij wil. Leven zoals jij wil met alles. Alles. En als je niet meer wilt, de grootste daad. Dat is schoonheid om zelf te... Hij heeft zichzelf niet doodgeschoten. Sorry? Eilert werd gevonden met een schotwond. Voor het huis van Diane, dat meisje van vannacht. Hij was voor haar deur gaan staan schreeuwen dat ze iets van hem gestolen had. Hij riep allemaal vage dingen die niemand begreep. Over een verloren kind of zo. Hij had een pistool bij zich en die is in zijn broekzak afgegaan. Daar zijn overleden. Bij ongeluk. In zijn broekzak. In zijn been. Iets hoger. Ja, Godverdomme. Waarom? en het pistool dat hij bij zich had. Waarom moet alles
alles hier zo plat? Je moet het gestolen hebben. Waarom moet alles hier zo opgekropt en plat? Ik gok dat Ernst nou wordt. Waarom is alles gelul? Waarom geen diepte? En Luana alleen. Waarom niet het kleinste beetje minuscule menselijke beetje Omdat schoonheid? die kamer niet Alles uitgeweest. is betekenisloos. En de kist met pistolen stond hier. Om al dat belachelijke en gemene dat als een vloek rust op alles wat ik aanraak. Goed zo. Ik heb het pistool dat eindelijk bij zat. Ik herken het van gisteren de keer daarvoor. De politie is hard op zoek naar het pistool. Als ik vind, dan vinden ze de eigenaar. Maar ze gaan het niet vinden. Nee. Tuurlijk. Niet tenzij ik het arts geef. Je hebt mij. Je zou kunnen doen met mij wat je wilt. Heb daar liever het geloof me, ik zou er nooit misbruik van maken. Ik ben volledig overgeleverd aan jou en al jouw wensen en geen vrijheid. Geen vrijheid. Vrijheid? Sinds wanneer gaat het over vrijheid? Nee, rot op! Lukt het een beetje, Jurgen? Ik heb geen idee, het is zo onwijs veel werk waar jij echt maanden mee bezig bent. Gewoon gek eigenlijk, hè, Thea, dat jij hier zo met Jurgen zit te werken hoe je eerst met Eilert deed. Het voelt wel goed. Heb jij je man nog gesproken Ik of... kan alleen maar hopen dat ik jouw man net zo kan inspireren als Eilert. Vast wel, uiteindelijk. Nou weet je, het is net alsof ik al zoiets begin te voelen. Fijn, ik ga dood. Maar ga jij maar weer terug naar Brak? Jullie hebben mij verder niet nodig. Nee, we hebben elkaar. Uiteraard. Brak! Brak, Zou jij mij... leuke, Jurgen. Brak! Zou jij Herda een tijdje gezelschap willen houden? Niks liever. Iedere avond als ik moet, dan gaat het heel leuk hebben samen. Natuurlijk. Zo vroeg al. Ik moet jullie natuurlijk meteen welkom komen heten. Hoe bevalt het nieuwe huis? We hebben heerlijk geslapen.
veilig thuis gekomen gisteravond. Sorry dat je niet mee kon rijden, maar ja, je zag het met al Hedda's bagage. Er was gewoon geen ruimte meer. Ja, ik zag het. Ja, wat doe je jas toch uit? Ik doe of je thuis bent. Dat is een mooie jas trouwens. Vind je die nieuw? Gekocht voor Hedda. Voor Hedda? Ja.